Mijn eigenlijke doel, want ik studeerde geneeskunde, was om arts te worden. Oh. Ja, het leven gaat soms anders dan gepland. En Ja. vandaar dat ik dus uiteindelijk was ik in de apotheek en nu doe ik administratief werk. Ja. Maar om eerlijk te zijn, ik zou graag mijn studie weer willen oppakken. Ja. Maar aan de andere kant, wat beauty betreft, ik moet niet zeggen dat ik mijn eigen salon wil, dus dat men echt komt. Want ik hou van het aspect dat ik aan huis kan bij iemand. Ja. Dus ik zou graag... Wat vind je daar het mooiste aan? Ik weet het niet. Het gevoel dat je... Mensen staan versteld wanneer ik allemaal spullen uit mijn auto haal en ze zeggen ja, van... Ja, dat ken ik, ja. Altijd komt uit je auto en... Ja. Ja. En ze vragen, maar dan heb je niet dit nodig. Ik zeg, ik kom met alles, iconen, stoel nodig en water. Ja. Het feit dat ik aan huis kom en men hoeft geen oppas te zoeken. Men ja. hoeft zich niet aan te kleden. Ja. Men kan gewoon ja. in de comfort van je eigen omgeving ja. zelf pamperen. Oké, okay, en hoe zie je dat dan in de toekomst? Dat wil ik sowieso door blijven doen. Ja. Maar daarna zou ik gewoon mijn eigen salon ook willen hebben. Ja. In plaats van eentje huren. Hoe ver ben je van dat punt? Nog een beetje ver. Wat is er nog nodig? Mijn eigen plek. Alleen de plaats zelf? Ja, mijn eigen plek. Oké. Okay. Heb je al voldoende inkomsten dan bijvoorbeeld? Nee. Dus dan zal die klantenkring nog een beetje groter moeten worden. Ja, wel, na deze video gaat die bossen. Speaking that into existence.